Op het terrein van de rioolwaterzuiveringsinstallatie in het Drentse Echte heeft het waterschap Reest en Wiede een energie- en grondstoffenfabriek gebouwd. Met de installatie winnen we waardevolle grondstoffen uit ons afvalwater, biogas en fosfaten. Dus onder meer uit poep. Die fosfaten kunnen we weer als meststof voor de landbouw gebruiken en gaan zo niet verloren. En met het vrijkomende biogas wekken we voldoende elektriciteit op om de hele rioolwaterzuiveringsinstallatie van stroom te kunnen voorzien. De investering van de installatie bedroeg 12,5 miljoen euro. Dit bedrag verdienen we in 10 jaar terug. Hoe gaat het in zijn werk? Tijdens de zuivering van ons afvalwater komt er veel overtollig slip vrij. 170.000 kubieke meter per jaar. Tot nu toe voeren we dit af. Vanaf nu verwerkt de energiefabriek in het Drentse Echte al dit slip, wat veel kostbare grondstoffen bevat. Het slip komt eerst in een opvangtank terecht. Omdat het uit 7 verschillende zuiveringsinstallaties afkomstig is, wordt het hierna in een mengsilo verwerkt tot een homogene massa van dezelfde kwaliteit. Vervolgens gaat dit mengsel naar 2 vergistingstanks. Onder een temperatuur van 55 en 35 graden vindt hier een vergisting plaats en ontstaat er biogas. Met het biogas wekken we elektriciteit op in een eigen warmtekrachtcentrale. De energiefabriek dus. Per jaar 4 miljoen kilowattuur. Daarmee kun je 1200 woningen van energie voorzien. Het is ruim voldoende om alle installaties in Echte op te laten draaien. De overtollige energie leveren we terug aan het net en levert dus geld op. Nu het biogas is teruggewonnen, gaat de rest van het slip naar de fosfaatwasser. In deze installatie halen we 50% van het aanwezige fosfaat eruit. Dit drogen we en vangen we op. Dit product heet struviet en verkopen we aan de kunstmestindustrie. De rest van het slip wordt ontwaterd en als brandstof voor energiecentrales gebruikt. Ook komt er stikstof vrij bij het proces, maar dat verwijderen we in een aparte installatie. En tenslotte zorgt de fabriek ook nog voor een besparing van 2500 ton CO2. Een groot aantal Nederlandse waterschappen hebben zich verenigd in de grondstoffenfabriek. Overal in het land worden dit soort installaties, zoals in Echte, nu gebouwd. De grondstoffen- en energiefabrieken helpen mee aan een duurzame samenleving.